Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan. Even terug naar de basis. Wat is eigenlijk? Dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, een van harte goede dag. Vandaag hier met meneer Maku. Hij was zijn lekkertjes osseer, meneer Maku. We hebben lang niet gesproken. Hoe gaat het met u? Nou, druk. Maar zoals u het van mij gewoon bent, kunnen we de drukte aan. Ja, met natuurlijk de hulp van de Almachtige lukt het ons om die drukte het hoofd te bieden. Ik groet van deze plaats uit alle kijkers en luisteraars van Kulturu TV, nationaal en internationaal Maku groet. En zoals jullie het van me gewoon zijn, wil ik van start gaan om de verpleegkundigen een hele fijne dag van de verpleging toe te wensen. De verpleging, ja, met name de specialisten, de artsen, het verpleegkundig personeel, maar ook de mensen die in de ziekeninrichtingen werken. Ja, ik heb zelfs jarenlang in het Slaans Hospitaal mogen werken op de afdeling beveiliging, dus ik weet waarover ik praat. Nou, ik heb heel vaak hele goede gesprekken gehad met specialisten, artsen, de verpleging, de verpleegsters en verplegers. Dus ik weet hoe hard de mensen werken. En u weet, het is al een aantal jaren zo dat de gezondheidszorg nog meer is teruggevallen. Omdat de nodige ondersteuning, de nodige incentives worden niet aan de mensen gegeven door het ministerie van Volksgezondheid. En die moet het weer hebben vanuit de regering. Toch? Vanuit de president, de vicepresident en ga zo maar door. Wat de gezondheidszorg eigenlijk nooit moet overkomen, is wat ze nu overkomt, toch? Ik denk dat elke zichzelf serieus noemende regering de gezondheidszorg super serieus moet nemen. Want elk land komt vooruit met een gezond volk. Oh, maar als mensen tegenwoordig, zelfs de mensen die in de zorgsector zitten, hebben zelfs zorg nodig. Ja, zo vreselijk is het nu geworden. Je hoort allerlei mooie verhalen, maar wanneer je zelf tot de mensen praat, ja, u als mediaman, wanneer u tot de eerlijke gezondheidswerkers praat, de eerlijke specialisten, artsen en zo, dan gaat u zien dat ik u niet zomaar wat hier op de mouw speelt. Het gaat niet goed in de gezondheidssector. Oh, en u weet dat men voor alles dit doet. Constant teruggrijpen en terugvallen op de vorige regering. Nee, maar dat snijdt nu geen hout meer toch? Want ondertussen zitten we 13 dagen voor de verkiezingen. Ja toch? En wil je me zeggen dat je dus de afgelopen 5 jaar jezelf alleen maar kon bevoordelen met allerlei gelden en allerlei toestanden. Ja toch, mensen hebben zichzelf super verrijkt, super bevoordeeld. Maar wat doe je met de gezondheidssector? Kijk hoeveel artsen en specialisten ons land verlaten. Weet je wat het wil betekenen dat een nefroloog weggaat? We hebben al niet veel. Oogartsen, die gaan weg. Echt vandaag op deze dag, 12 mei, de internationale dag der verpleging, zeg ik aan de regering, met name de president en de vicepresident, jullie moeten je diep schamen. Echt waar. Dat jullie Suriname dit aandoen. Dat het medisch kader wegtrekt. De mensen trekken weg naar plekken waar ze het beter, landen waar ze het beter gaan hebben. Toch? Kijk hoe men, de Cubaanse artsen, ik moet de mensen altijd memoreren, omdat ik een bepaalde band heb gehad en nog steeds heb met de mensen. Toch? Mijn werk heeft de mensen gewoon letterlijk weggewerkt, openlijk weggewerkt.
ten voordele van een paar politieke grappenmakers. Want dat is ook iets dat ik moet zeggen. Je hebt ook heel veel artsen tegenwoordig. Vooral onder de jongeren hoor. De goede niet, natuurlijk niet ten aangesproken. Iedereen vecht om arts te worden. Maar wanneer ze al arts zijn geworden, dan duiken ze allemaal de politiek in. De mannen zijn bijna niet te vinden. De mannen en vrouwen die arts zijn geworden, ze zijn bijna niet te vinden in hun polis. Dus de gezondheidssector heeft eigenlijk niks aan deze mensen. Wanneer de men in zo'n politieke partij opduikt, vanwege het feit dat de persoon arts is, hier in Suriname hebben we nog steeds die achterlijke denkwijze, om dan gelijk te denken van, oh, dit is een knap persoon, dus die gaat een goede politieke beurt kunnen maken, al dat soort dingen. Niks is minder waar. Meneer, als je een hart toch van goud hebt voor je land en je volk, en je hart op de juiste manier klopt voor land en volk, dan moet je natuurlijk scholing hebben. Maar gelooft u me, iemand kan zelfs gewoon administratief medewerker zijn. En de persoon groeit uit in zijn of haar politieke partij tot een serieuze politicus waarmee er rekening gehouden moet worden. Je hart moet je op de juiste plek hebben. Want je kan 6 titels voor of achter je naam hebben. Dat is nog geen garantie dat je eerlijk gaat zijn hoor. Dat je integer gaat zijn. Snap je wat ik bedoel? Dat je daadwerkelijk voor land en volk gaat werken. Toch? Dus om weer terug te komen op de dag der verpleging. Ik feliciteer de mensen. Ondanks alle beslommeringen. Ondanks alle problemen in de medische sector. In de gezondheidssector feliciteer ik de mensen. Omdat ik weet dat er mensen zijn. Gelooft u me, met hun hart op de juiste plek. Anderen zijn al gepensioneerd. Maar vanwege die brain drain blijven ze helpen. Ze komen weer terug om te helpen. Om de zieke mensen te helpen. En dat is zeer prijzenswaardig. Alleen hebben wij geen regering die dat als een prijzenswaardigheid ziet. Ik wil ook van harte beterschap wensen de mensen in de ziekeninrichtingen. Maakt niet uit waar u bent opgenomen. Maakt niet uit waarom en waarvoor u bent opgenomen. Ja, maar ik wens u een van harte beterschap. Wordt u gouden ouder, zodat u dus weer uw dagelijkse activiteiten kan aanpakken. En kan oppakken natuurlijk. Ja, want het is niet fijn om ziek te zijn. Ik wil ook de mensen feliciteren die vandaag iets te vieren hebben. Van harte gefeliciteerd. Bent u geslaagd voor uw rijbewijs of hebt u een diploma behaald. Of bent u gewoon jarig. Of memoreert u vandaag een jubileumjaar. Ja? 10, 15 jaar getrouwd, 20 jaar getrouwd, you name it. Van harte gefeliciteerd. En de mensen die een sterfgeval hebben, denk in dit geval aan de familie Weidenbos. Ja, ik condoleer u nogmaals van harte mensen. Ja, mogen oom Jules zijn ziel in vrede rusten. Ik condoleer ook de familie van mijn oude ploegcommandant, later compagniescommandant in het leger, meneer Kranenburg. Die nu momenteel, ik kon er helaas niet bij zijn vanwege andere verplichtingen. Maar ook naar de familie Kranenburg gaat mijn hart uit. Ja, sterkte mensen. Toegewenst met het dragen van dit zwaar verlies binnen de familie. Ja, zeer harde werker. Ja, een militair met zijn hart op de juiste plek voor land en volk. Ja, ik weet het omdat ik het genoegen heb gehad om onder de man te dienen. Ja, hij was jarenlang mijn commandant geweest in het leger, dus ik weet waarover ik praat. En vandaar dat ik het op zijn plek vind om de familie die ondersteuning te geven. Ja, laten wij zijn ziel in vrede laten rusten. Hetzelfde met de familie van oom Jules en verder alle andere mensen die een geliefde hebben verloren de afgelopen tijden, de afgelopen dagen, weken. Dat ik eigenlijk er niet was. Je weet, het is nu heel druk in het politiek veld en er zijn er andere werkzaamheden die dus het niet altijd mogelijk maken. Daarom ga ik u dus ook vragen als het soms even niet lukt dat we overdag bezig zijn, meneer
meneer, dat Cultuur TV mij misschien ook de ruimte biedt. Dat al is het een keertje in de avonduren dat we ook gewoon even een interview afnemen. Weet je, alleen dat we het volk blijven informeren. Ja, dat is een dringend, maar zeker beleefd verzoek van mijn kant uit. Waarmee ik alvast de deur mee in huis wil vallen, is dit wat men probeert te doen om de first voters naar zich toe te trekken. En u weet, ik ben iemand, ik zeg de dingen altijd zoals ze zijn, want ik heb het niet anders geleerd. En dat ga ik blijven doen. U kent me veel beter, ook wanneer het mijn eigen partij regardeert. Ja, want dan ben je eerlijk bezig, dan ben je oprecht bezig. Dan gaan mensen naar je luisteren. Ik kreeg vanmorgen van een postbode dit schrijven. Pardon. Afkomstig van het kabinet van de president van Suriname, Kleine Kombieweg 2 tot 4, Paramaribo, Suriname. Aan de heer Shaquille Gianni Rivaldo McDonald. Receiverstraat 46, weg naar zee, Paramaribo, Suriname. Beste Shaquille Gianni Rivaldo McDonald. Ik kreeg mij tot jou op een bijzonder en belangrijk moment voor ons geliefd Suriname. Nu pas. Oké. Ons land staat op een historisch kruispunt. Vergelijkbaar met de onafhankelijkheid van ons land in 1975. Weer een andere stomme vergelijking. Want het is, wat nu gebeurt is vele malen erger dan toen wij op het punt stonden onafhankelijk te worden. Opnieuw krijgen wij als volk de kans om onze toekomst, om zelf vorm te geven aan onze toekomst. Ik zeg het zo hoor, want mij heeft de Hoeperrommel hier geschreven. Deze verkiezingen zijn daarom niet zomaar verkiezingen. Ja, Nederlands. Die zijn een herkansing van onze onafhankelijkheid. Oh ja, dan wil ik deze herkansing niet hebben. De sleutel voor deze veelbelovende toekomst. Oh ja, zeg het wanneer is een... Zeg het wanneer. Na 2020 is de toekomst veelbelovend, president. U liegt weer. Maar in elk geval, in jouw handen op 25 mei 2025, wanneer je jouw stem uitbrengt. Wanneer je jouw stem zal uitbrengen. Ja, dat is het hoor, president. Die mensen daar op uw kabinet, ze moeten beter leren algemeen beschaafd Nederlands leren schrijven, lezen en verstaan. Ja? Want alleen dan kun je een goede brief schrijven. Vanuit het diepste van mijn hart, oh nee, ik ben even een zinsnede vergeten. Samen bouwen we aan een mooi en stabiel Suriname. Oh ja? De jeugd merkt er weinig van hoor. Een land waarin elke burger, elke familie, elk kind zich veilig en welvarend kan voelen. President, iemand van de B5-tak over veiligheid. Dit land is al bijkans 5 jaar super onveilig. Voor de jeugdigen, maar ook voor de mensen die reeds gepensioneerd zijn. Laten we even eerlijk zijn. Heel veel mensen durven zelfs overdag niet over straat meer te gaan. Vooral de mensen met een beperking of de mensen die vanwege hun leeftijd iets ouder zijn, zijn een beetje moeilijker mobiel. Ja toch? De mensen zijn een beetje, ja, ze zijn een beetje afhankelijk van vervoer en zo. Toch? Transport van anderen. Brother, mensen gaan bijna niet over straat meer hoor. Alleen de president weet dat niet. Alles weet hij behalve dit soort goede dingen. Nou, vanuit het diepste van mijn hart, weer een geslijm, bedank ik jou voor jouw begrip. Ik weet niet waarom mijn kleinzoons begrip moet tonen voor jouw wanbeleid, jouw walgelijk racistisch beleid. Ja, en vooral jouw vertrouwen tijdens de afgelopen jaren van herstel en wederopbouw. Ziet u hier die misleiding en manipulatie en leugenverhalen richting de jeugdigen toe. Ik ben echt blij dat ik deze brief heb ontvangen. Tijdens de afgelopen jaren van herstel en wederopbouw. Wat heb je wederopgebouwd, president Chandrika Persat Santokhi? Legt u me uit, wat? Wat? En ziet u, deze dingen maken me boos toch?
Weet je, want in plaats van dat je de jeugd opvoedt op een correcte manier om de waarheid te vertellen, om de waarheid te blijven spreken, voed je ze op met leugens. Ja? Is dit het Suriname dat we willen hebben? Alleen maar omdat mensen door willen gaan, om door te roven, door te stelen. Toch? Van oil en gas, die zij nooit hebben helpen opzetten. Toen staatsolie werd opgericht. Die dingen moet u de jeugd vertellen. Hebben jullie als VAP altijd dwars gelegen, toch? VAP, NPS, jullie hebben dwars gelegen. Ja, toch? Vertel de jeugd dat u bij misere appetita popa olie beveni. Dat moeten jullie doen. Ik geloof me, ik kan me zo vreselijk ergeren aan dit soort dingen. Maar we gaan door, mensen. Nu wij de economische fundamenten van ons land weer op orde hebben, oh ja, zien wij, ik weet niet, misschien zie ik het niet hoor, mijn broeder, misschien ziet u economische fundamenten, toch, die ons land weer op orde hebben gebracht. Kunnen wij gezamenlijk ook werken aan jouw persoonlijke verwachtingen, oh nu pas 2 weken voor de verkiezingen, een maand voor de verkiezingen. Ay, Migaro. Als wij in staat zijn geweest de schulden van ons land aan te pakken, weer een leugen. U hebt nooit geen enkele holschuld betaald. Ja toch? De schuldeisers liegen niet toch? Ay, Migaro. Kunnen wij zeker ook jouw toekomst veilig stellen, oh ja? U hoeft niks meer veilig te stellen. U moet opdonderen, dat moet u doen. Ik denk dat onder andere pensioenen, de gezondheidszorg en jouw veiligheid. Oh, nu is de veiligheid van mijn kleinzoon en van alle andere mensen in Suriname, hun kleinzonen en hun kinderen die nog geen 18 oud zijn geworden. Nu is het je prioriteit, no? Nu is de gezondheidszorg plotseling je prioriteit. 5 jaar lang heb je niks eraan gedaan. 5 jaar lang heb je niet gedacht, ja, aan de seniorenburgers. 5 jaar lang heb je de mensen met een beperking als honden behandeld. Je bent gewoon voorbij gereden, niet 1 keer. Zeker 3 keren. Zeker 3 keren. Meneer Aniel Koentje-Bihari, hij zijn leven toch? Ja, hij kan er over mee praten toch? Oké. Ja. Dat is de focus voor onze volgende regeertermijn. Ziet u, nee, u liegt, president. Uw focus voor de volgende regeerperiode is gewoon oil en gas die jullie van de VAP willen stelen. Jullie willen doen alsof jullie, toch? Alsof jullie ervoor gezorgd hebben dat staatsolie op zijn poten staat. Ja toch? Want alles in dit land willen jullie kanaliseren alsof het verworvenheden zijn van de VAP. Nee, de VAP heeft geen verworvenheden. De VAP heeft enkel verdorvenheden. Verwerpelijkheden. Dat hebben jullie. Ja? Laat dat duidelijk zijn. Ik, Mako, heb dat gezegd. Oké, laat het duidelijk zijn. Ik ben niet bang voor niemand. Ja? Dat is de focus voor onze volgende regeertermijn. Wat ik al heb gezegd, dat het een grote leugen is. Wat wij reeds samen hebben bereikt, oh ja, mag dan niet verloren gaan of in verkeerde handen vallen. Zie, en dat is nou weer een van de problemen die ik heb met de VAP. Dus zodra de macht van dit land niet in handen ligt van deze ordinaire oranje grappenmakers, dan is niks goed. Dat is niks goed. Dan is er geen ontwikkeling, dan is er niks. Maar 76 jaar lang, want zo lang bestaan ze, hebben ze nooit een brug kunnen bouwen om Nikeri daadwerkelijk te verbinden met de rest van het land. Meneer, dezezelfde VAP, de vrouw van ene meneer Radakishun, was indertijd gewoon komen vertellen hoe men in principe vanaf Saramaka wilde inleven als te zijn het Hindoestaans land. We moeten gewoon die dingen gewoon zeggen. En dan moeten mensen niet boos worden. Ik heb niks tegen mijn Hindoestaanse broeders en zusters. Absoluut niet. Maar de geschiedenis die daar is, ik ga mijn ogen daarvoor ook niet sluiten hoor. Wie heeft ervoor gezorgd dat er zoveel Hindoestanen zijn bijgekomen binnen de NDP? Juist ja, Wijlen, Desiree Delano Bouterse. Wie heeft ervoor gezorgd dat in dit land wij als broeders en zusters met elkaar zijn gaan samenleven? U weet, in elk huis heb je soms een beetje ruzie wanneer vele mensen samen zijn. Toch kan, een keertje kan het een beetje fout gaan.
broer en zus, die man in toko. Weet je, even, die man, ze praten niet tot elkaar. Maar, at the end of the day, zijn ze allemaal huisgenoten. Toch? Dus de mensen, pa en ma, binnenshuis, die de leiding hebben, die zullen ervoor moeten zorgen om die broer en die zus, of die twee zussen of twee broers, wel bij elkaar te brengen, zaken uit te praten en dat we lekker verder gaan. En dat heeft wijlen voorzitter Bouterse, ex-president Bouterse, wel heel kundig gedaan, want dat was een van de eerste problemen waarmee dit land opgezadeld zat na de overname in 1980. Heel veel mensen staan er niet bij stil dat in de dagen voor de revolutie mensen met wapens rondliepen, ook voor de onafhankelijkheid. Ja? Ja, we moeten die doodschieten en dat doodschieten. En nee, meneer. Mijn monteur zit in geen enkel structuur van de regering. Of van geen enkele regering. Ook niet toen wij aan de macht zaten. Maar de man heeft altijd iets heel pakkends tegen me gezegd. Van Maku, liever pinaren we eigenlijk in dit land. Hebben we bijna niet te eten. Maar dat we wel vrede hebben met elkaar. Hoe wij een multiculturele samenleving zijn. Deze regering wakkert dat racistisch ding constant aan. U ziet het vanaf hun aantreden, toch? Ja, allerlei, je ziet bijna geen weerspiegeling van de Surinaamse samenleving in hun regeerteam. In hun team van directeuren, in hun team van onderdirecteuren, wanneer commissies worden benoemd, bla bla bla, you name it. Ja toch? Maar wanneer mensen daarop wijzen, dan worden mensen boos. Meneer, ik zou precies ook zo uithalen wanneer de regering alleen maar uit Creolen bestond. Nee, want Suriname bestaat niet alleen uit Creolen. Of alleen maar uit Javanen, of Indianen of Chinezen. Maar het bestaat ook niet alleen uit Hindustanen. En we moeten niet boos worden wanneer ook dat van de Hindustanen wordt aangehaald. Nee. Toch? Ik hou van de waarheid en ik zal altijd gewoon de waarheid blijven vertellen, mijn brada. Laten wij ons focussen, en deze boodschap geef ik zeker mee aan de komende regering. Want ik geloof gewoon dat God zelfs aan het ingrijpen, hij is bezig in te grijpen. Dit wat nu gebeurt met Suriname, dit kan niet zo doorgaan. Want gelooft u me, heel veel mensen hebben het niet door, of willen het niet doorhebben, dat wij nu op een letterlijke tikkende racistische tijdbom leven. Die elk moment tot ontploffing kan komen als wij dit niet gebruiken. Kijkt u de resterende 14 dagen, 13 dagen. Dan zie je hoe men op Facebook, u heeft dat bericht ook gehoord van die Hindustaanse meneer, ik heb een foto gezien. En alles van die meneer. Toch blijf ik zal het moeten doen, omdat ik van mijn land hou. En omdat ik van mijn volk hou. Geen enkel land komt vooruit wanneer we racistische toestanden hebben. Wanneer we tegenover elkaar staan. Van we bouwen kinderen op. Wanneer zijn we bezig te vechten met elkaar. Terwijl wij gezamenlijk, zij aan zij, schouder aan schouder, vooruit moeten kijken. Werken naar een bepaalde toekomst. Werken naar een toekomst niet eens meer voor ons. Maar voor onze kinderen, kindskinderen, voor ons nageslacht. Dat is wat we moeten doen. Toch? Maar mensen zitten allerlei troep te verkondigen. Meneer, ik hoop dat die uitbaters van die roti shops jou tot orde zullen roepen. Want je kierde maar ons leren. Krin takina krilibi, my brother. Staat u een keer voor een roti shop. Goed draaiende roti shop. Ik denk dat die meneer het nooit heeft gedaan, anders zou je dit nooit verkondigen. Maar ja, mensen worden betaald om allerlei rommel te zetten op FB en voices te maken en allerlei dingen. Maar als die meneer een kleine analyse had gemaakt, dan zou hij zien dat hij dit nooit zou moeten zeggen. Want gelooft u me, staat hier een uur voor een goed draaiende roti shop, dan moet u me zeggen, als ik lieg, als er 20 Hindustanen naar binnen zijn gegaan om een roti te kopen. Zijn 80 tot 100
mensen van een andere ras of andere rassen in die shop gegaan. Diezelfde roti shop om ook een roti te kopen. Aan wie heeft de eigenaar van zo'n roti shop meer voordeel? Snapt u? Dus dat je zo een voice kan maken. En is zo'n voice nazi-verbindend? Nee. De VAP wil duidelijk hebben dat we zo moeten zijn. We moeten weer opgedeeld worden in die etnische enge hokjes van ons. De Creool moet naar de NPS teruggaan. De Hindustan terug naar de VAP. De Maron terug naar de BEP en de ABOP. Alhoewel de BEP bijna, ik wil bijna de BEP niet eens noemen, want ik hoor de BEP nooit praten over wie boos Kondresma. Krintakina Krilibi, weet hoe ik ben. Toch? Dat hoor ik de ABOP wel constant verkondigen. Toch? De inheemse broeders en zusters die in andere partijen zitten, die gaan dus weer terug moeten gaan naar waar? Naar de Amazone-partij. Willen we dit land zo super opdelen in etnische politieke hokjes? Dat heeft Suriname nooit vooruitgebracht. Totdat de NDP in 1987 kwam. Die alles en iedereen die erbij wilde komen, die erbij wilde horen om Suriname te helpen opbouwen, heeft de NDP geaccommodeerd. En dat heeft de NDP zo groot gemaakt. Dat maakt de NDP nu nog zo groot. Dat geeft de NDP elke keer weer die veerkracht. Want je weet, als grote partij, joh, kiesslag. En dan moet je een stel goede veren hebben. Toch? Voor vangen in slag. Je weet net een bokser toch? Maar nak je een slag, maar nak je een uppercut. Als je die stevige in je schoenen staat, lig je zo op het canvas. Snap je? Dus dat is het fundament, het echte fundament. Dat onze wijlen erevoorzitter, ex-president, leider van de revolutie, wijlen Desiré Delano Bouterse heeft gelegd voor Suriname. En wij hebben ingezien dat we niks anders moeten doen dan in plaats van te vechten met mijn Hindoestaanse broeder, kom Brazaman. Te vechten met mijn Javaanse broeder, kom Brazaman. Kom Haraman, kom voor ontwikkelen, kon samen. In plaats van dat ik vecht met mijn Maron broeder, mijn Blakka Brada, kom haar en kom. Ko Uroko samen. De inheemse broeders, de Ingi brother of me. De Snees brother of me. Ja, de Dogala brother of me. De Reddy brother of me, om het maar zo te noemen. De Boeru brother of me. Dat is wat we nodig hebben in dit land. We praten over oil en gas, maar wat mensen denken dat het hun eigendom is. Want als jij daadwerkelijk zo goed denkt over dit land, over de ontwikkeling van dit land, ga je dit soort dingen doen, dan heb je dit niet nodig. Dan weet de jeugd waar ze moeten stemmen, op wie ze moeten stemmen, want dit is verkapt. Mijn kleinzoon willen duwen in een richting waar hij absoluut niet thuis hoort. U mag weten, meneer Santoki, overal waar ik aankom, ga ik mensen deze brief laten lezen. En overal waar ik aankom, ga ik erover praten. Dat u allerlei vieze, vuile, lage, stinkende politieke streken uithaalt. Om de Surinamer weer op u te laten stemmen. Want u weet dat gedonder van staatskas is leeg. Nu is het niet leeg, nog? Nu is het niet leeg. Toch? De oranje boevenbende heeft alles gestolen en is nog steeds bezig te stelen. U zelfs initieert allerlei toestanden deze laatste dag, terwijl u allang niks meer mag doen, want u bent eigenlijk al demissionair. Maar nee, op de valreep nog allerlei toestanden beklinken, zodat de US dollars en de euro's, ja, de kassa moet rinkelen. Ja toch? Maar u doet constant nog dit richting de vorige regering. Schaamt u zich niet? Meneer Chandrika Persat Santoki, u schaamt zich niet, no? U schaamt zich niet. Toch? Straks zullen mensen van u achter Maku willen aanrijden en allerlei dingen. Want dat is ook weer iets dat tegenwoordig zo dom, zo bekrompen denken deze mensen. Die meneer rijdt daar langs, de Meursweg. Dan moest u daar zijn gegaan daar om te gaan zitten op een Atapabankstel. Ja? En als die man zegt, Sama die zegt, ja. Die meneer van u, die Prakash of hoe hij heet. Toch? Hij is zo geweldig, waarom gaat hij geen wapens trekken daar op Tigri? Waar de Guyanese al decennia lang doen wat ze hebben willen. En dan komen jullie uitleggen, de NDP heeft Tigri verkocht aan Guyana. Wie heeft het langst gezeten in de regering?
Eerlijk is eerlijk. Ik vond dat de NDP strakker ook moest optreden. Want wijlen oom Jules Albert Weidenbos gaat de geschiedenisboeken in als de man die CGX letterlijk heeft opgedonderd uit de wateren van Suriname. Wat heeft u gedaan daaraan? Ja? Wat hebt u daaraan gedaan? Meneer de president, niks. Dus uw veiligheidsman, ja, of mannen, zullen straks Maku lopen te loeren. Aanhoudelijk. Weet u waarom niet? Maku is geen crimineel. Maku berooft geen mensen. Maku is geen moordenaar. Maku is geen verkrachter. Ja, u heeft zoveel kinderverkrachters en moordenaars daar zitten in uw kabinet. U heeft zoveel moordenaars en verkrachters en cocaïne dealers binnen uw partij, zowel hier in Suriname als in Nederland. Maar die mensen pakt u niet aan. Toch? Dus daarom kan deze man die hier zit nooit en te nimmer bang zijn voor niemand. Ik ben alleen bang voor God. En tot nu toe weet ik dat wij de opperbouwmeester niet kunnen zien. Zolang ik mij IMF voor, meneer de president, mij nooit kan vrijden. Dus voor uw presidentiële garde nog minder. Voor uw lijfwachten nog minder. Want ik ben geen crimineel, nooit niet. Dus deze man is niet bang voor niemand. Laat dat AUB potverdomme duidelijk zijn. Ik spreek de waarheid. En God is de waarheid. Daarom weet ik dat hij mij elke dag, mij Maku, alla de beschermt. Ja? Mijn rijtappie Bronwits, hij beschermt me. Mijn rijn mi auto, hij beschermt me. Mijn rijn mi busje, hij beschermt me. Mijn dooi mi osso, hij beschermt me. Ik ben niet bang voor niemand. Laat dat duidelijk zijn. Toch? Want ik weet dat de reacties gaan komen. Vooral van die idioten die dom achter deze mensen aanlopen. Dat ga je zien. Beginnen jullie te wijzen wat jullie hebben gedaan in het voordeel van land en volk de afgelopen 5 jaar. In plaats van zo'n waardeloze brief te sturen naar de jeugdigen. Wel, meneer de president, zijn excellentie Chandrika Persat Santokhi, laat me u één ding uitleggen. Als u het nu wist, dan luistert u goed wat Maku u nu gaat zeggen. De jeugd van nu is zeer assertief. De jeugd van nu houdt zich absoluut bezig met de politiek. Het lijkt er niet op, maar ze houden zich bezig. Ze kijken om zich heen, ze zien wat er gebeurt. Dus ze weten echt wel wat u de afgelopen 5 jaar absoluut niet hebt gedaan. In belang van uw gezondheid, in belang van uw scholing, in belang van hun veiligheid. Ja? Dus u moet niet denken dat u zo met een boekje, met uw stinkende zogenaamd verdorvenheden en een brief met allerlei leugens om de tuin gaat kunnen leiden, om ze over te halen om op u te stemmen. Het gaat niet werken. Ja toch? Laat de jeugdigen dat zij stemmen waar zij willen en op wie zij vooral willen. Het is hun stem. U mist de bevoegdheid om ze te komen. Want het is verkapte dwang. Toch? Is een beetje, zogenaamd is het een brief, maar het is een beetje, behalve met die leugens en allerlei misleiding, bent u bezig de jeugd te willen dwingen richting de VAP. Gelooft u me aanhoudelijk. Maar er gaat op onrecht. Het gaat nooit gebeuren. Ja? Milobi Kondreman, dan gaan we verder met het lezen van die brief. Als jouw president luister ik altijd naar de zorgen en wenselijkheden. Wanneer? Kijkt u wanneer de mensen protesteren, de president, bent u vergeten van nooit wanneer ik kon zorgen. En te ben gewoon dan wel lei ben verteren. Ja, even een paar, want u kan mensen, u moet kijken, nooit eigenlijk als mij niet ai. Meneer, wanneer je liegt, moet u kunnen onthouden en geen enkele leugenaar kan onthouden. Ja? 200 dagen, waar zijn ze naartoe? Daarna allerlei andere leugens. Vraagt u hem als hij weet wat zijn eerste leugen is. Hij kan het niet meer vertellen. Tele inoma onthoud. Isabote onthoudt hij de waarheid. Daarom gelooft deze man in de waarheid. Als het nou mooi is of niet, ik geloof in de waarheid en dat verkondig ik en niks anders. Ja, dus ik begrijp hoe belangrijk werkzekerheid en financiële stabiliteit zijn. Hebben we dat gehad de afgelopen tijden? Vult u het maar zelf in, Milobi Kondreman.
Onze regering heeft er alles aan gedaan om investeringen aan te trekken. En lokale bedrijven te ondersteunen, mijn God. Wat in de komende jaren duidelijk voelbaar zal worden, zie je? Dus is weer een leugen, toch? Want de komende jaren, want hij wil jou dwingen om weer op hem te stemmen. Want niet alleen de jeugdigen, het geldt ook voor de overige volwassenen. Uno mekis machisunu. Ja? Leandro nom chisumoro, alleen voor Juno. Ja toch? Wat in de komende jaren duidelijk voelbaar zal worden in de vorm van werkgelegenheid. Misschien heb ik het gemist hoor, of misschien ben ik zo pessimistisch. Want dat is het echt niet. Ik spreek de keiharde, naakte waarheid. En ik weet dat dat niet altijd mooi overkomt, maar ik kan niet helpen. Wat voor werkgelegenheid heeft deze regering gecreëerd? We zijn vastbesloten de markt verder te stabiliseren. Oh ja? Ik denk niet dat deze regering, deze president weet wat het woord stabiliteit inhoudt. Zodat kwaliteitsgoederen betaalbaar blijven. Maar u haalt allerlei troep uit India, president. Mijn begeer, president. Dat ik dat woord is niet meer voor morgen. Oké. Ja? Gezondheid en onderwijs genieten hoge prioriteit. 5 jaar lang geen goed onderwijs, geen goede gezondheidszorg. Ja, maar het geniet prioriteit. Wanneer dan? Dat is het in 40-40. Ja, wanneer we allemaal, zelfs onze kindskinderen niet meer in leven zijn. Ja toch? In 40.040. Kan je Athena niet? Ai mijn god. We moderniseren het onderwijs. Oh ja? Oh, middels doorstroming. Dat is moderniseren. President. Mij begeer, hè. Eigenlijk wil ik andere dingen zeggen, maar laat me netjes blijven, want ik ben bezig met zijn excellentie. We moderniseren het onderwijs, investeren in onze leerkrachten. Je investeert in die leerkrachten en ze trekken weg. Je investeert in de gezondheidszorg en ze trekken weg. Dan zijn die mensen gek. Ja toch? Want dat wil zeggen, wanneer je investeert, gaan mensen betere opleidingskansen hebben. Mensen gaan beter verdienen. Mensen hun sociale zekerheden zijn beter geregeld. Alles, ja toch? Dat is wat ik versta onder investeren. Maar ja, de president weet alles beter. Stap voor stap, zodat iedereen toegang heeft tot goede zorg en degelijk onderwijs. President, weet u dat al bepaalde dorpen in het binnenland al 5 jaar straks geen goede gezondheidszorg hebben? Ze moeten het ontberen omdat u minister van Volksgezondheid, en u weet het. U moet die komen doen alsof u het niet weet. Ja, mensen neemt u me niet kwalijk hoor, ik heb het een beetje warm zoals altijd. Dus vandaar dat ik meerdere malen eventjes mijn gezicht een beetje moet afvegen, zodat het niet lastig is voor de meneer van Cultuur TV die mij hier filmt. Ja, digitalisering is daarbij onmisbaar. Met trots kan ik hem melden dat recentelijk 1000 Surinamers op de eerste dag al hun digitaal ID-account hebben aangemaakt. Begint u ook uit te leggen hoeveel problemen er zijn en legt u vooral uit hoeveel friends en family van u daar een hele vette boterham van over gaan houden. Ja toch, want u weet, niks wordt gedaan zonder friends en family. Mooi. Stap voor stap zullen alle lange overheidsrijen afgeschaft worden. Dat is ook weer een grote leugen. Want meneer, ik heb het van een aantal mensen die al zeker langer dan 30 jaar in het systeem zitten van het CBB, begrepen dat het niet zo makkelijk gaat als men denkt. Je gaat op een gegeven moment toch dat stuk moeten halen waar er getekend is. Want er moet getekend worden op dat stuk toch. En als dat niet gebeurt, dan is het geen authentiek stuk waarmee jij zaken kan doen. Dus het is ook weer een verkiezings Fata Morgana van deze president. Ja. Tele, je vergeet takjeli. Te Gwently, je vergeet takjeli. Je denkt dat je dan gewoon normaal praat terwijl je constant bezig bent te liegen. Ja, daarnaast besef ik dat de financiële steun, let u op, van 800 SRD die studenten nu ontvangen, slechts een begin is. Hiermee kunnen jongeren zoals jij een internetpakket betalen om deelgenoot te worden van het digitale tijdperk. Oh, dus mijn kleinzoon na
a digitaal pakket wat van hoe, no? Anom nyang, anom dringi, anom pijbus, anom disi. President, sorry hoor, gaat u een beetje om het gebouw hier van Osero lopen hoor. U bent welkom, komt u hier een beetje rondlopen. Een beetje berm op, berm af. Dan, als aan de neefjes zei Hendrik Osaka. Daarnaast besef ik, het onderwijs en de ontwikkeling van onze jeugd blijven altijd centraal staan in ons beleid. Meneer, kijkt u om u heen hoeveel kinderen de scholen niet meer kunnen bezoeken. Kijkt u hoeveel kinderen niet in staat zijn door hun ouders naar school gestuurd te worden. Van maandag tot vrijdag. Omdat de mensen gewoon het geld niet hebben. Voor de bus, voor brood, you name it. Ja? De mensen hebben ook, want de scholen kunnen niet helpen, ze moeten ook hun kosten proberen te dekken en in balans te houden. Dus u weet, er wordt voor elk werk dat op school gedaan wordt, wordt er een bijdrage gevraagd en zo. De school kan het zich niet permitteren. Denkt u dat die ouders het altijd ook kunnen? Die ouders die 3 en 4 banen per dag. Deze president leeft buiten de absolute werkelijkheid. Van wat hij allemaal heeft gecreëerd de afgelopen 5 jaar. Ja toch? Ik ben me bewust. Nee hoor, u bent zich niks bewust. Ik ben me bewust van de uitdagingen en onzekerheden. Als je onzekerheden zegt, want uw regering stikt van de onzekerheden. Ja? Ja toch? De onzekerheden waarmee velen kampen. Ze kampen ermee omdat u het bewust hebt gecreëerd. De veerkracht en energie van de volgende generatie blijven mij inspireren. U ligt weer. Maar ja, samen stap voor stap zullen we Suriname verder laten groeien en bloeien. Moeilijke tijden zijn nooit blijvend. Zeker niet wanneer we samen blijven werken aan herstel en vooruitgang. U blijft niet werken aan herstel en vooruitgang. U blijft werken aan vooruitgang van uzelf en uw vrienden en familie. En natuurlijk de mensen die op u lijken. De sleutel voor de toekomst ligt in jouw handen op 25 mei 2025. Ziet u? Na die hele leugenpraat komt nu de kern, de essentie van deze ellenlange brief. Ja, de sleutel voor de toekomst ligt in jouw handen op 25 mei 2025 in het stemhok. Laten wij gezamenlijk de goede koers voortzetten. Het is voor mij een eer, u ligt weer, en een groot voorrecht, wanneer, om jouw president te mogen zijn. Nee, wie heeft u gezegd dat u zo'n president bent? U bent niet mijn president, of ik kan niet klein zo'n president. Mijn begeerde president. Ja, u bent niet mijn president. U bent president van het land. En samen met jou te bouwen aan een welvarend, mijn God, veilig Migado. En vooral, nu komt de bom, verenigd Suriname. Iemand die constant hiervoor zorgt. Dit is vereniging, hoor, president. Anodici. Anodici. Dit. Eenheid, dit is dit. Verenigd zijn is dit, niet dit. Oké. Aburo komus godoro. Nee. Abung donderi opgwa ozo. Dat moet op Sanono de. Ja? Wo godoro nanga roko. Peo godoro. Im waka godoro uit de deuropening om weg te gaan. Dat moet u doen. Met een oprecht hart en een vol goede hoop. Oteng. Meneer de Zijne Excellentie. Chandrika Persat Santoki. Wanneer hebt u een oprecht hart? Je bent nooit een oprecht mens geweest. Ik, Gordon Stephen Maku McDonald, zeg dat. Ja? Hier, hoe laat is het nu? 7:02. 12 mei 2025. 2 weken ongeveer voor de verkiezingen. Dat u opgedonderd wordt door het volk. Liever gisteren dan vandaag kon het al 25 mei zijn. Dat u opdondert tezamen met uw kliek. En neemt u die staarthoudende idioot ook mee. Ja, want wie zegt poepa tape anu, paitan hora kauteren, neem hem ook mee. Eenmaal hij hora kauteren, dan wala toe donderop. Ja toch? Stuurt u nooit meer iets op dit adres. Anu Jabeng. Anu u etandape. Mevrouw Cheryl Dijksteel, komt u nooit meer met uw mensen
op het adres Recieverstraat 46, Benispark 2, in Omdoe Nooit Moro. Ja? U ziet mijn NDP-vlaggen toch? U bent toch niet blind? Iedereen niet? Bent u een zus van Stevie Wonder? Nee toch? Jij ziet me vragen toch? Jij zegt maar kom, kunnen we niet tot u praten? Nee. Ik heb het recht NDP'er te zijn. En ik zal nooit, Jeremy VAP, nooit, Jeremy no ABOP, nooit, mee stoppen aan politiek. VAP, ik, me pas a draaien in Grebi. Ja? Ik, ABOP, jullie zijn gek, ik vergeet de Binnenlandse Oorlog nooit. Van kap, den komt de wijlen collega of me. Potin bari naar de wanti. En vandaag willen allerlei criminelen de geweldige komen uithangen. Dat ze vicepresident zijn en meer van dat soort dingen. Dan mogen die apen als Theo straks ook weer komen uitleggen hoor. Ik heb er geen moeite mee. Maar het is mijn stemrecht. Ik heb het recht om NDP'er te zijn en hier blijf ik. Me uraka de tapu, jametang. Me brasa ding, jametang. Me bos ding, jametang. Me kos ding, maar jametang. Laat dat duidelijk zijn. Dus tokong in pemetang, in een passie pemetang. Wakap sami oso. Alsjeblieft. Wakap sami oso. Ja? Want het gedonder van de VAP moet ophouden. Wat voor? Tot mensen praten. Je moet niet tot me praten. Je ziet mijn vlaggen. Ik heb niet voor niets 5 vlaggen daar hangen, toch? Ja, toch? Laat mij met rust. Ga door. Ga waar er geen vlag hangen, want dan ga je zeggen van oké. Want die ruimte geef ik jullie. Maar respecteer mijn politieke keuze ook, want mijn vlag wil betekenen dat ik jou aangeef van ik weet waar ik sta. Accepteer dat. Waardeer dat. Daar hebben we geen enkel probleem. Ja, mevrouw Cheryl Dijkstil en team, uno doe nooit morgen. Want de volgende keer gelooft u me. Wat kon ik me bij Seribi? Ik was moe en ik lag te slapen. Want Sam no botegu asambe vergiti. We moeten gaan leren om met ieder te accepteren en te waarderen in zijn waarde. Laten ieder in zijn of haar waarde. Dan komen we veel verder. Ik waardeer ieder die VAP'er wil zijn. Ik waardeer ieder die ABOP'er wil zijn. Dat is een keuze, ze mogen. Maar waardeer mijn politieke keuze, de NDP ook. Dan krijgen we geen enkele ruzie. Ja? Laat dat duidelijk zijn. Een ander punt, my brother. Daarom ga ik u vragen dat we heel binnenkort weer samenkomen aan Torilai. Is weer een andere leugen van onze liefhebbende president. De man die nu plotseling van alles en iedereen in het volk, in dit land houdt. 5 jaar lang hield hij van niemand. Kende hij niemand. Ja dan? Nu houdt hij van alles en iedereen. Wil hij met alles en iedereen op de foto en allerlei dingen. Ik snap sommige mensen gewoon niet meer hoor. Echt waar. Echt. Je wordt gewoon kotsmisselijk van al die dingen die men doet. Maar men doet het bewust, hè, want men doet het zodat je vergeet dat hij gisteren deze leugen had verkondigd. Dan komt hij morgen overmorgen weer met een andere, nog grotere leugen. Dan ben je die leugen van eergisteren al vergeten. Snapt u? En dat is wat men gedaan heeft, toch? Men heeft het volk bewust 5 jaar lang gepinaard, onderdrukt, alles. Om dan een paar weken voor de verkiezingen, een paar maanden voor de verkiezingen, dan kan alles. Wegen worden geasfalteerd. Je moet kijken, kuilen, gaten in het wegdek. Waarnaar men langer dan 2 jaar niet heeft omgekeken. Mensen hebben ongelukken gehad. Mensen hebben problemen gehad met hun voertuigen. Alles. Men heeft nooit eraan gewerkt om die zaken op te heffen. Ja, u ziet, men bouwt een nieuwe brug. Zogenaamd 6 baans. Van hoe lang? Volgens mij nog geen 500 meter. No? Ja? Vol gaten, vol scheuringen. Toch? Kijkt u naar de weg naar de brug en de weg vanuit de brug. Zo ziet u dat deze mensen ze hebben toch totaal geen ontwikkelingsvisie. VAP, jullie moeten op les komen bij de NDP. Wanneer het om grote infrastructurele werken gaat. Ja, want jullie, geloof me, die minister, ja, die mevrouw die daar rondhuppelt op OE, met haar mooie terlenka rok, die weet niks.
Het enige wat ze weten te doen is het volk de huid vol schelden. Ik ben de geweldigste minister. Ik ben de beste minister ter wereld. U bent de meest idiootste minister ter wereld. Dat is het. Toch? Er is nog nooit zo'n grote idioot voortgekomen in de politieke geschiedenis op aarde. Dat moet u zeggen. Hoor? Ik ga u even meenemen naar iets dat ik vanmorgen heb gekregen. Hierbij maken de erfgenamen. Kijkt u. U weet, ik hoor van om mijn kijkers en luisteraars nationaal en internationaal te laten zien dat Maku niet zomaar iets uit zijn duim zuigt. Net als de brief van daarnet. Kijkt u, hij is hier. Ja. En dat boekje is ook hier. Ja, een bonoboeku. Van president. Die is wel een bonoboeku. Maar ik ga dan beginnen met het tweede item. Hierbij maken de erfgenamen van alle paraplantages, Osembo, Onverwacht, Honoribo, Overtoom, Hannover, Berzaba, Vierkinderen, Berlijn en alle overige plantages vertegenwoordigd door haar plantagebesturen en de federatie van paraplantages het volgende bekend. Wij hebben vernomen dat de president met een delegatie van zijn politieke partij en zijn sympathisanten bezoeken wil komen brengen aan alle paraplantages om zijn politieke campagne, hoe anders, wat anders, te voeren voor de aankomende verkiezingen. Plotseling zijn de mensen in al de plantages van para zo belangrijk voor de president. Eerder niet. Eerder niet hij gewoon, hij reist te langs. U weet nog een keer, is hij toch ingereden op een begrafenisstoet. Ja. Para, onverwacht. Ja, want de president is vergeten dat ook zijn kolonne ondergeschikt is aan een stoet, een begrafenisstoet. Toch? Niet alleen de burger moet dat doen. Jij als eerste burger, je moet juist op elk gebied het goede voorbeeld geven. Ja hoor, de mensen wilden gewoon inrijden of zijn ingereden op die mensen. Het is één jugu geworden. Ja. Hierbij willen wij een proteststatement maken en aangeven dat wij de president niet officieel zullen ontvangen. Jullie moeten hem niet eens ontvangen. Omdat hij ook niet de beleefdheid heeft opgebracht om ons te ontvangen toen wij aangekondigd hadden om een petitie aan hem te bieden. Ten aanzien van onze bezorgdheid en onduidelijkheden over de invoering van het nieuw burgerlijk wetboek op 1 mei 2025. Weet u nog? De mensen waren naar het kabinet getogen toch? Hij heeft ze niet ontvangen hoor. Oké, zoals altijd. Hij heeft het eeuwig druk. Wanneer die mensen die op hem lijken, toch bij hem aankloppen zelfs, staat hij ze ook niet te woord. Want deze man kijkt niet, we moeten eerlijk zijn. Ook de Hindoestaanse broeders en zusters hebben een probleem met deze man. Hè? Hij heeft alle Surinaamse burgers. Ook de vele Hindoestaanse broeders en zusters. Vooral zij die oprecht en eerlijk zijn. Maar nou, te gaan is maand ook toe. Dus we moeten niet vergeten dat niet wij alleen de problemen hebben. Ook kijkt u naar de rijstboeren in die Keri, toch? Kijkt u naar de vele mensen in Kommerwijnen. We zijn gisteren van Kommerwijnen waren we nog in Kommerwijnen. We zijn gisteren vandaar gekomen. Brother, de problemen die de mensen daar hebben. In de landbouwsector, in de zorgsector. U wil niet weten. Onderwijs, transport. Maar mensen gillen, u heeft zo net gehoord wat al die geweldigheden die de president heeft opgezomd richting mijn kleinzoon. Ja, hij heeft ons nooit ontvangen. Ook heeft hij verder niet geprobeerd om via andere kanalen als vader des vaderlands om te weten te komen waarmee zijn kinderen zitten. Iedereen is vrij om zijn verkiezingscampagne te voeren. Ja? Maar daarom zullen wij niemand beletten om hun campagne te voeren. Zo ook de president en zijn politieke partij, de VAP. Maar wij plantagebesturen en federatie van paraplantages zullen als protest de president niet officieel ontvangen. En hem dezelfde behandeling goed zou geven die hij ons heeft gegeven toen wij onze petitie wilden aanbieden aan hem. Namens alle plantagebesturen en de federatie van paraplantages. Mensen, ik ben geen paraan. Ik ben een trotse Coroniaan.
Maar ik sabi dat net zo de aan kon denken, Tjara een soort model taki die Koroni ook toe. Het gaat niet werken. Mensen van Para, ik eet jullie niet op. Echt niet. Maar ik wil jullie wel vragen om dit besluit dat hier genomen is, om er als één man achter te staan. Echt als één man. Gewoon om zorgen maar assansie. Eenheid. Niet dit. Dit is verdeeldheid. Eenheid. Om zorgen, president, dat het afgelopen is met zijn verdeel- en heerstactiek. Ja? Want dan gaat hij in Osembo gaan en heeft Osembo een toesmakong. Dan ga je horen, Ailuko, dan is maar Osembo. Bewust creëert hij dit. Die spanningen onder de verschillende paraplantages. Want zo wil hij infiltreren. Want hij en zijn mensen rondom hem heen, die willen de plantages waar jullie komen inpikken. Voor zo denk je, alle den bigi pernas serie. Ja, wat al gebeurd is. Kijk je wat men gedaan heeft in Koroni. Toch? Die vroegere DC, die boef en bandiet, ik zeg het gewoon klaar. Ja? Die vorige DC, Noah Longwe toch? Die waardeloze kakkerlak die niet eens weet waar in welk politiek kamp hij thuis hoort. Hij heeft zichzelf verrijkt. Mi hoop in je monite dede. Is zeer Koroni. Maar weet u dat men zelfs het bord dat de scheiding tussen Koroni en Nikeri aangeeft, heeft verplaatst, my brother. Terug heeft gebracht. Zo vrijpostig zijn deze beesten. Deze oedoelossos. Deze politieke oedoelossos van de VAP. Zo zijn ze. Ja? Alleen maar omdat mensen gronden daar konden stelen. En de DC weet het. Hij heeft eraan meegewerkt. De mensen van Koroni liggen niet toch? De mensen die daar zelfs wonen, elke dag daar zijn. Die hebben het gezien, hebben het meegemaakt toch? Er zijn foto's gemaakt van hem en verplaatst zijn toch? Allerlei troep haalt mij uit. En die dingen hinderen de Koroniaanse gemeenschap. Zo ook de Paraanse gemeenschap. Daarom leg ik de Paranen uit. Staan jullie als één man achter jullie federatie van de paraplantages en het bestuur. Unomigrap. Behouden jullie de eenheid, mensen. Want na ahersan sep sanonude, men wil jullie gronden stelen. Lek van jogi bij onplotseling. Om een grond op een koppename punt. Rara, hoe kan dat? Ik bevoer hersan maar kan op plaats iemand komt voor Koroni toe. Brief me nog niet zijn. Het moet ophouden toch? Daarom zeg ik bevoer hersan jogi. De man is er al. Planeet Mars, go bij dat ook toe. Ja toch, dan neem de hele wereld. Neem de hele wereld. Waarom ga je de... Jogi, ga de gronden nemen in Tigri. Go tek den grond naar Tigri. Grond leid dat toch? Artsenschatten leid dat toch? Ga daar. Ga daar. We zijn dat geroof, toch? Van de VAP zijn we al zat. Het is gewoon een roversbende. Dat wij klets, iedereen leest NDP. En de NDP heeft tenminste de ballen om te zeggen wij hebben fouten gemaakt, ja. Maar tegenover onze fouten die er gemaakt zijn, die we niet ontkennen. Er zijn zoveel goede dingen die we gedaan hebben, maar daarover durven jullie niet te praten. Alla dei we hebben een broodje, maar we kost NDP, we kost bouters, het doe je in graf. En het demoren nou mindri. Akrimeer toch we kossing. Walgelijke politieke muilezels dat jullie zijn. Ja? Zoek winde jongwang. De atinanga nesansi. Ik ben winde jongwang aan beleid. Wat is jouw jeugdbeleid geweest? De afgelopen 5 jaar. Meneer de president. Zijn excellentie Chandrika Persat Santokhi. Juist ja. Nada nunca más. Milobi Kondreman. Ik ga met toestemming van my brother hier die me interviewt, gaan we het hierbij houden. Heel binnenkort, ja, staande het interview maak ik de belofte naar jullie. Wiens van mij ben druk, al is het 's avonds, met bellen, mangen, miti. Maar ik ga jullie op de hoogte blijven houden. Zoals ik dat de afgelopen 5 jaar heb gedaan. Zonder ooit 1 dag van jullie te vervelen. Maar jullie begrijpen, Aroke komt tomorrow voor mamide.
Gadegi ma krachti, gadegi enga krachti, gadegi you ook toe akrachti. Toch? Dat wij gezamenlijk op 25 mei naar de stembus gaan om wat er nu is resoluut weg te stemmen. Resoluut op te donderen. Ik kan zeggen om mijn briefje de want de jeugdige first voters, de mensen die een beetje teleurgesteld waren, de mensen die niet weten als ze gaan stemmen, de mensen die boos zijn op hun politieke partij. En voornamelijk de mensen die boos zijn op de NDP. Kom terug naar huis. De mensen die niet wilden gaan stemmen, ik verzoek u, ga stemmen. Ga stemmen. Ja, het maakt niet uit op welke partij u gaat stemmen. Ik stel voor, stemt u op de NDP. Maar u bent vrij om te stemmen op welke partij u wil. Maar gaat u stemmen. AUB. Ik verzoek u, maakt u gebruik van uw burgerplicht. Gaat u uw burgerplicht vervullen, zodat men minder tot helemaal niet kan frauderen. Want wanneer iedereen is gaan stemmen, dit durft frauderen. Want wij weten dat ze nu bezig zijn om allerlei machinaties in elkaar te zetten om te frauderen. Maar dit jaar, hoe daar aan? Er zijn genoeg instituten die erop gaan toezien. Ja, dat u, meneer de zijn excellentie, Chandrika Persat Santokhi, absoluut niet doorgaat. U hebt het niet verdiend om een tweede kans te krijgen. Daar is de deur. Daar is de deur. Ik herhaal, daar is de deur. Kijkers en luisteraars, cultuurfamilie in binnen- en buitenland. Dit moet het weer zijn voor deze keer, deze aflevering van mooie woorden die zijn niet waar en ware woorden die zijn niet mooi. Ik bedank u voor het willen kijken en luisteren naar deze uitzending. Heel binnenkort, ja, heel binnenkort, misschien over een dag of 2, zijn wij weer hier bij u, bij Leven en Welzijn. Ja, om u nog verder te informeren over alle andere zaken die er spelen. Dank u wel voor het willen kijken en luisteren. Makko groet. En zoals ik altijd zeg, don't hate the messenger. Try to get the message. Met Taco Grantani, tot de volgende keer. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Mr. Pebble Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland.
generation them.